wist ik een ideeënfabriek. Even nog Ja. de schouw te kijken van dat je altijd rookt. Ja, dat wel, ja, dat klopt. Maar dat heb ik altijd gehad en dat vind ik ook leuk. En daarom is het ook leuk om zo'n plek te hebben waar ze erin kan ontwikkelen. Ik wil iets doen waar ze iets kan scheppen, zeg maar. Wat ze iets kan maken. En dat ken ik. We kennen de ganse dag kennen we dingen mooier maken. Heb je dat gevoel ook in die, was ze heers, ook in die baan? Dat ze door Ja, dingen zeker, kan ja, zeker. scheppen en dat ze door de ruimte heers en dat ze de mogelijkheden heers om dingen te doen met die binnenstad. Ja, in plaats van zeker. dat ze gewoon tegen veel uitdagingen zoals tegen ons aanloopt. Ik had van uitdaging. Ik vind het leuk om daarmee bezig te zien en te kijken wie kan ze mensen bij elkaar brengen, wie kan ze ideeën ontwikkelen, wie kan ze iedere keer weer stapjes met elkaar maken om die stad in dit geval aantrekkelijker te maken. Dat is keihard werk. Heb je voor die functie ook een echte Venlonier nodig in die optiek? Nou, de eerste was Genne Venlonier en die had ook prachtige dingen gedaan. Dus die kent ze op allerlei manieren kent ze met zo'n stad in de slag. En soms is het misschien wel handig als ze niet van Venlo komt. Ik kom toevallig uit Venlo en dat is ook wel heel erg handig. Want daar hebben ze natuurlijk heel veel kennis, heel veel voorkennis. De wet is een beetje wie de Venlonier denkt en ja, dat is ook weer een voordeel. Maar dat kan ook net zo goed een oordeel zien. Dus, Wat is het allerbelangrijkste doel voor 2030? Wat geef je voor ook ja, zelf? we zien dat plan nu aan het maken. Dus ik denk het vooral belangrijk is dat ze zorgt met z'n allen dat die binnenstad ook voor de lange termijn blijft functioneren. Dat is het belangrijkste, want daar hebben ze niks aan als die binnenstad half leeg leed of als er mensen niet meer willen komen. En een keer wat we zelf veel moeilijk, we hebben een hele aantrekkelijke binnenstad. Met prachtige historische gebouwen. Het stadhuis is echt een icoon voor de stad. Nou, zo hebben ze heel veel dingen in die binnenstad die het echt weert zien om nog duidelijker neer te zetten. Echt in de spotlight te zetten. En dan hebben ze denk ik voor de komende 100 jaar een prachtige stad waar ze mee verder kent. Heb je dat van vroeger meegekregen eigenlijk? Dat creatieve, muzikale? Wat van Nens kunstig eigenlijk? Mijn vader is ook heel muzikaal. Hij had alleen nooit hij was altijd een fluit en een trommelen met zijn hand. Maar hij had dat nooit kunnen doen op een of andere manier. Dus dat zit er wel in, de muzikale. En dat waren ook ondernemers. Mijn vader en mijn oom hebben van mijn opa de camping overgenomen, ons buiten. Oh, Dus dat waren ook echt ondernemer. En mijn opa was ook echt, is ook vanuit de binnenstad, dat was de ondernemer. Hij heeft dit avontuur aangegooid om een camping te gaan beginnen. Dus dat zit toch wel een beetje ook in de familie, denk hij ik. is toch vroeger dan als jongske ook rondgerend op die camping? Zeker, ja. Met die geweldige speeltuigen. Ja, en zo. ja, In ja. zo'n echte ouderwetse speeltuin met de toestellen in fijne kleurtjes. Met Ja, wat ja. hardgreun en knallend Allemaal roet zelf en- gemaakte speeltoestellen. Ja, een fantastische jeugd, ja, want de beste de gandag best aan het spelen. Dus daar is morgens op. We sliepen altijd in de caravan in de zomer waren we op de camping, 3 maanden of zo. In de caravan slapen, dus thuis op, dan ga je ontbijten in de kantine. En vervolgens best de gandag buiten. En dat 2 maanden lang. Dat waren die zomers. Dat waren mijn zomers, ja. Dat is nou onvergetelijk, of Onvergeet, niet? ja zeker. Dat gunt ze iedereen. Is zich dat dan niet enorm aan het hart gegaan? Dat hoe dat hele mooie stukje Venlo bij het Kapelke van Genu Ja, ja, is verdwenen, Ja, die camping. tuurlijk. We hebben er wel, want op een gegeven moment is die grond aangekocht door OC. Ja, Er was er wel een overgangsperiode van 10 jaar, dus we hebben ons op kunnen voorbereiden. Maar dat was wel heel jammer, want daar zit al die daar ben ze opgegroeid, Ja. dus er zitten heel veel herinneringen. als En nu als ik er loop, dan ruikt ze nog, zeg maar, wie dat vroeger ook, want die boom staan er nog. Dus dat is nog een prachtige, als ik er wel eens een keer in de buurt fiets of loop, dan is dat heerlijk, omdat in ieder geval dan komen door die geuren komen die herinneringen allemaal wel op. is dat nog, heeft zich nog veel, of die pap leeft nog? Ja. Die oma ook? Ja? Ja? Hebben die nog veel? Omdat het zo'n markante plek was, eigenlijk in de stad, ja, dat Ja, je aanscheuren kunt. ja. Hebben die nog veel aan foto's en... Ja, zeker. Ja. Vooral mijn oom, die heeft er heel veel van het grij. Ja. Kijk, als En ik heb hier ook nog een bord hangen met ons buiten. Zo'n weet je wat hoor. vroeger langs de weg stond? Van camping ons buiten, die kant doet. Ja. los zien, Ja, dat heb ik dan gemist. Ik heb wel gezien dat het terras open was. ja. Dus het terras is hier altijd open. Oh, kijk door. Dag jonge dame. Dit had ik gezien, maar dat nog niet. Ja, ons buiten, ja zeker. Ja, iconisch. Ja, toch?
Dus dat is Rosie. Ja, Rosie had de klompen van mama aan. ja, van hemzelf. Of nee, van mama Ik eruit. moet net zeggen. Nee, van mama, ja. En dit is ja, dit zit eigenlijk ook wel wat over dicht, denk ik, en die gezin, of niet? Skelter? Die rommel hier, of wat? Nee. Toevallig dat Ook we hier wat- gewerkt hebben, maar het was wel... Ja, vastelovens geweest, want er stond in de kast, maar daar hebben we dit met elkaar gedaan met het renoveren. Maar... Vastelovens, klei is natuurlijk ook een onderdeel van ons leven, ja, vastelovens. Juist. Ik heb mijn vriendin ontmoet. Hoe met ten de oude vastelovens. kleierkas. Juist, ja. Hoe ten ja. oude kleierkas. Een van de, Ja. misschien, een van de, vind ik zelf dan, mooiste Venlose vastelovens. Mhm. Met het kraken erop. Maar ik heb die vrouw ontmoet met de Met de vastelovens. vastelovens, ja. Dus we zien wat dat betreft ook vastelovens gekken. Uiteraard. Ja, Bijna iedere rechtgeaarde Venlo. ja bijna wel, ja. Hoe lang is dat geleden? Oeh, 13 jaar, 12, 13 jaar. Ja, zoiets. Met de boerenbroerlof? Of, Nee, vastelovens maandag, meen ik, of zondag. de dag van de... Zondag of maandag, ja. Oei. Marcel, de wet nou niet... De wet niet meer of het een dag van de optocht was of de zondag. Ik denk de zondag. Wet ze nog hoor. Dat weet ik wel, ja. Café? Ja, café de Tapperie. Geef het dat nog? Ja. Ja? Ja. God gaat er nog wel eens naartoe. Zo met Toevallig waren we gisteren al in de stad eten, liepen er langs en dan zeggen we altijd, wat ze nog? Ja. Oké, dus dat is er, Osboete is er dan niet meer, de Tapperie is er dan. Is er nog wel, ja, zeker. En we zien hier natuurlijk het werken aan nieuwe herinneringen. Hè. We maken op deze plek allemaal nieuwe herinneringen. Voor onszelf en voor de kinderen. Ja, dus dat... Wat guf stichting kinder mij, of wat guf G ook kinder mij, maar dikstijds nou langs mij, hoe tien jeugd, als ze bijvoorbeeld, dat is net verteld over die zomers van mij. Mhm. Is dat dan ook deze plek en het boete? Jawel, dat is zeker ook onderdeel ervan, ja. Dat ze lekker hier kunnen doen wat ze willen, ze kunnen voetballen. Ze hebben alle plek om te ontdekken. Dat is gewoon kei leuk als de kinderen dat kunnen doen. Dus die kunnen hier lekker op de youth. Ze zien op zich natuurlijk niet heel veel vriendjes in de buurt. Maar goed, dan lopen ze hier achter de steilrand op. En naar boven toe, en dan klimmen ze naar boven toe. En dan kennen ze daarachter nog... Over de Heringenweg. Nee, door dus nou dat boven op wie heet dat nou weer, dat stuk. Door wonen ook weer vriendjes van u. Dus dan gaan ze door het bos, klimmen ze naar boven toe. Dan hebben ze gewoon een privépad door het bos Ja, richting leuk, vriendjes en vriendinnetjes. Zelf het goed gehaakt en dan naar boven toe. En dat werkt ook omgekeerd? Komen die ja, vandoor, zeker. komen die ook ja, heen? ja. En hij kent veel zeker, hè? Kijk, nee, wat is veel? Nou ja, was dit Ja, hij was elke keer, we Los ze kennen maar elke- lekker joetsen. We kennen ook een, als we gewoon dit jaar niet op vakantie zetten we de tent gewoon in de tuin op. Dat is ook heel leuk. Of er komen vrienden of familie komt dan hier logeren met de tent. En één keer per jaar doen we dat met de vrienden van de Nateraaf komen dan hier vaderhike. Dan gaan we hier met z'n allen met de kinderen. De wat voor hike? Vaderhike. Een vaderhike? Ja, dan gaan we met de vaders en de kinderen gaan we dan hier. En dat zijn dingen die Voor kinderen. de mensen die het niet weten, kan ze in 3 regels vertellen wat de Nateraaf is in Venlo. De Nateraaf is een illustre vastelovensgezelschap. Sinds 1864. Ja, Ja, met een vette knipoog. sinds 1864. 1864. Ja. En dan komen de vaders gewoon Met de kinderen. hiken met de kinderen. Ja. En vorig voor het eerst gedaan en ik verwacht dat we dit jaar dus voor de tweede keer doen. Of bij andere vrienden, maar in ieder geval. We hebben alle ruimte om dat soort dingen te faciliteren. Ja, zoals ik net al zei, de ideeënfabriek, of dat nou die ideeën zien of vrienden van dicht, die stiert eigenlijk nooit stil. Wat zussen, dus hij zelf van de Loerts, misschien dat hij ooit nog wel eens bandjes spelen, als het gans opgeknapt is, zoals vroeger de Loerts was, toen hij nog in de Germeer zat. Maar die fantastische wei, waar de kast heeft gestaan, Ja. als ze dan door zit te mijmeren, wat denkt ze dan over de plak, wat zou je dat nog eens ooit kunnen weren? Een mooie tuin om doorheen te wandelen. We hebben er al tekeningen voor laten maken. Dus, we gaan eerst, we zien eerst het huis en dan dit en dan. Dus iedere keer, we hebben ook alle tieten, dus in die zin hoeft er niks nieuw af. We ontwikkelen dat gewoon iedere keer weer een beetje. En eerst pakken we 10 meter erbij en doen we 10 meter nou. Totdat ze van 15 jaar alles is ontwikkeld. Ja, we zien het wel. Een plek om nu al echt te gaan. Ja, hier is. Ja. Klinkt als een goed plan. Ja, toch?